Wat mag ik voor jou tekenen vandaag? Nou, wat je wil, maar mij niks voor uit. Nou, ik ben benaderd door de Stichting Tekenen voor Kinderen. En toen dacht ik meteen van, nou, dat lijkt me hartstikke leuk. Ja. Ik vind dat je er prachtig uitziet vandaag. Ja. Zullen we dan maar een mooi portret maken voor jou? Vind je een goed idee? Ja. Nou, gaan we dat doen. We maken dus tekeningen voor kinderen die op de afdeling liggen in een ziekenhuis. Maar ook wel revalidatiecentrum en ook wel asielzoekerscentrum. En het is eigenlijk de bedoeling dat we dan kinderen en jongeren eventjes laten vergeten waarvoor ze daar zijn. Gewoon even afleiding eigenlijk, ja. Ja, even iets positiefs. Ik verveel me mensen waar ik hier ben, want het is natuurlijk wel, ja, het wordt maar een oerke, maar eerst wat langer, wie het altijd. Dus dan, op zich is het dan wel fijn dat er iemand is die even ondertekenen is of zo. Het is natuurlijk vreselijk saai, maar het wel even. Wat moet er nou precies gebeuren, Marijn? Ja, ik krijg medicijn. Dat is net heel heftig of zo, ja? Nee, valt mij. Dan is het schooljaar ook alweer bijna voorbij. Ja, heb je nog 3 weken les ongeveer, dan toetsweken en dan is het eigenlijk klaar. Ja. Hoe is dat dan voor jou? Want het is soms wel een heftige verhaal natuurlijk van de band. Ja, nou, dat valt me reuze. Daar was ik van tevoren wel een beetje wat bang voor. Dat ik dacht van, goh, kan ik dat eigenlijk wel aan? Want je hoort inderdaad van alles. Maar in de praktijk blijkt gelukkig enorm mee te vallen, omdat je juist even niet daarover hebt. De kinderen zijn juist eventjes lekker kind gewoon. Of jongeren in dit geval. Ja. Maar dus eigenlijk hebben we het daar helemaal niet zo over. Nee, en dat is voor beide prettig. Hè. Voor mij, tenzij ze het graag willen hoor, want het gebeurt soms wel eens hoor. Maar zelden eigenlijk. Wat voor contact heeft met Bram? Ja, ik vind het natuurlijk, ik ben helemaal fan van Bram. Net als iedereen hier op de afdeling volgens mij. Ja, hè? Ja. Dat zo? Ja, echt wel hoor. Ja, iedereen is wel blij als je komt. Ja, je bent echt een zonnetje. Ja, absoluut. Nou, Ja, echt hoor. De bedoeling is dat de kinderen of de jongeren echt de regie even hebben. Want ze moeten al zoveel. Als je hier zo'n ochtend komt, of soms zelfs een paar dagen, dan moet je dit en dan moet je dat van de arts. En dan moet je... En hier, ik kom echt even van, goh, wat wil jij en wat kan ik voor jou doen? Ja. En doodtekens dan? Ja. Oké. Ja. En ze tekenen net mooi? Soms wel. Ja. En dan gaat het vaak ook wat om jongere kinderen. Hè. Als ze rond de 5, 6, 7 zijn, dan willen ze vaak wel even lekker meekleuren of tekenen. En heel soms maak ik ook wel eens een kleurplaat. Dan willen ze dat van, ja, je mag deze tekening voor me maken, maar ik wil hem zelf kleuren. Dus dan zeg ik, nou mooi, dan maak ik een mooi kleurplaat voor je. Dus dan doe ik dat. Maar hij is zelf net zoiets van, ik wil een klein tekenen. Nee, daar ben ik net heel goed in. Nee. Komt hij al lang? Even sinds het midden van 2024 inderdaad, ja. Maar is dat ik dreef voor jou dit? Nee, ik vind het erg, ja. Ik ben wel aardig nuchter ingesteld, dus dan maakt het ook net zo ja. Nee. Maar is die tekening, wat doet hij dat of wat? Nou ja, als je van Lietse bent, is het natuurlijk wel heel fijn dat er dan wat aanleiding is. En als je bijvoorbeeld een klinieclown of zo, die binnen dan ook wel eens, dat is misschien krijg ik wat te heftig. Dus van Lietse band is het natuurlijk heel fijn om hem een aanleiding te hebben. Maar het is meer gewoon van, ja, ik vind het altijd wel gezellig om helemaal hier te praten. Want ik verveel me hier helemaal deer natuurlijk. Dat je er heeft iets zitten, maar nee. Klinieclowns binnen dan niks voor jou? Nee, dat vind ik vreselijk. Nee. Dat vind ik zo ongemakkelijk al. Ik voel dat als er iets bij vond ik dat ook altijd vreselijk eng. Maar nee, dit is niks van mij. Nee, dus dan gaat het wel goed met Hanne. Ja, klopt, ja. Ja, nou mijn kracht is natuurlijk dat ik mooi tekenen kan. Ik denk dat niet alle klinieclowns dat kunnen natuurlijk. En dat vergt toch weer andere dingen van je, denk ik. En volgens mij moet je het doen waar je goed in bent. Ik denk dat dat het belangrijkste is, ja. Ik denk dat we het zo maar gaan laten. Even kijken. Alsjeblieft. Hij liet het wel. Nou, ik doe het weer. Ik doe het net nou.